Dit is het Artiestencafé. Welkom bij het spraakmakend tv-programma vanuit de binnenstad, dames en heren. Welkom bij het Artiestencafé vanuit Café Het Voske, waar we weer muzikale gast hebben. Ik heet u welkom, de heren Peer van de Vrede en Willem van Zon. Goedenavond. Goedenavond. Met deze heren gaan we nostalgisch terug in de tijd, moet ik bijna wel zeggen. We gaan terug naar 1965. Muzikanten uit Bokstel en Heeswijk-Dinter, waar we jullie van kennen, zijn onder andere Jumping Strings. Maar voor dat gesprek over de Jumping Strings gaan we toch even terug. Jullie zijn begonnen samen 14 mei 1965 met de Oldtimers. Vertel eens wat over die band, Willem. Ja, dat was een band, kwam van mij uit eigenlijk. Ik voetbalde en die club bestond 40 jaar en iedereen zou een toneelstuk doen. En wij zouden een paar nummertjes spelen. Helemaal geen ervaring, dus er werden een paar gitaren gekocht. En weken gerepeteerd. En waar werd dat gekocht? Bij Groos en Zwaagman? Ja, bij Groos en Zwaagman. Want daar kocht iedereen. Voor hoeveel euro gulden destijds? Dat weet ik niet meer. 150 gulden, denk ik. 150 gulden. Ja. Oké, okay. Wat voor gitaar had je vroeger? Ik had dat weet ik niet meer. Ik denk een Fender. Een Fender. En jij, Pim? Ik had een Hegstrom. Mijn eerste basgitaar was een Hegstrom. Okay. Had je ook een orgeltje? Of dat, Later nog een Favisa. Favisa. Ja. Oké, er waren meer bands die dat kochten. Ja, iedereen is veel Favisa. Oké, kijk wat we de dag van vandaag met computers doen. Deze vroeger op iedere hoek van de straat met de bandjes. Hoe ging dat vroeger in Boksel? Want in een bos, dat kennen we natuurlijk wel. Iedere straat had je er een. Ook de band die nog steeds de dag van vandaag optreedt is de Zedenstaart. Stars, kwamen uit de Zedenstraat natuurlijk. Hè? Ja. Hoe leefde dat in Bokstel, Willem? Nou, in Bokstel hadden we ook 5-6 bands. En er werd, we hadden dan een show. Daar traden we iedere maand op, om de beurt, iedere week zeg maar, een andere band. Eén keer per jaar had je dan een soort competitie. Er werd de beste band van Boksel gekozen. Dus daar leefde in Boksel ook wel heel erg op. Ja. Hoe was die samenwerking met Den Bosch? Want Den Bosch had natuurlijk vele bands. Ja, wij werkten natuurlijk al snel voor een Bosse manager, Loek Zagwijn. Oké, ja, die kennen we natuurlijk. En assistent Jos Muijen. En nou, binnen de kortste keren traden we overal op. Hè? Ja, dus, hoe was dat contact met Loek Zagwijn? Want dat is een beetje het artiestenbureau. Hè? We kennen in Rosmalen natuurlijk Jan Vis. Ja. Loek Zagwijn had ook zijn eigen bureau. Ja. Hoe ging die samenwerking met hem? Nou, ja, Loek is overleden, las ik. Nog niet zo heel lang geleden in Antwerpen. Maar dat was veel beloven en iets minder doen. Ja, ja. Dus, kon niet echt geld mee verdienen. Nou, nee, wij niet. Nee. Zeg, in 1968 kom je in contact met Gerry Hanegraaf. Dat is de zanger van de Jumping Strings. Er gingen een aantal leden gingen eruit en jullie kwamen erin. Hoe verliep dat? Gerry was de gitarist, was solo-gitarist. Okay. En dat was een echt country solo-gitarist. En Tony van der Vlierde was toen de zanger en de basgitarist en de begeleidingsgitarist die gingen weg. En dus zijn wij met z'n tweeën in de plaats gekomen. En even daarna, ik denk een half jaar daarna, is Tony weggegaan, de zanger. En toen hebben wij de zanger van de Oldtimers erbij gehaald, Jopie van der Westerlaken, een neef van Albert West. En daar hebben we een paar jaar gedraaid, denk ik. Hè? Bij de Westerlaken zit het er wel goed in. Okay. We kennen de Jumping Strings natuurlijk van Think of Me. En daar scoorden zij behoorlijk mee. We gaan even kijken, gewoon, het is simpel opgezet, maar we kijken even naar de sound van de Jumping Strings. Hier is het prachtige nummer Think of Me. Think of me when you're lonely. Think of me when you're blue. Think of me when you're falling.
remember all the good times we shared in days gone by. Remember all the sadness the day you said goodbye. Think of me when you're lonely, think of me when you're blue, think of me when you're far away, that I'll be thinking of you. Nou, leuk deze Jumping Strings, Think of Me. Je hebt het een en ander landelijk gedaan met deze Jumping Strings. Zo bijzonder eigenlijk dat jullie in contact kwamen met Peter Koelewijn. Ja, ja, wij speelden natuurlijk veel voor de Radio Luxemburg. En er was, Peter Koelewijn was daar een opkomend DJ, zeg maar. Ja, want hij zingt natuurlijk, ja. Maar toen was hij echt presentator. Toen was hij nog presentator en dan deed hij die shows en dan speelden wij als band. Speelden wij overal in Valkenburg en dan zaten we in Maastricht en dan in Rotterdam. Over waar die avonden waren, speelden wij. Ja, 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 oké. Okay. Ja. Wat waren de leuke herinneringen aan die Jumping Strings, Peer? Nou, het was echt wel een beetje vrijgevochten, losgeslagen bende, toch wel. Ja, jij ook vrouwen. Zeg jij ook vrouwen of niet? Die hoort erbij gewoon. Die hoort erbij, maar dat hoor je allemaal uit de tijd. Hè? Je speelt, je zingt en je hebt een vriendinnetje. Ja, ik hoop dat. Ja. Ik weet niet of dat dag vandaag ook nog steeds zo is, maar vroeger ging dat zo. Hè? Als je in een band speelde, had je automatisch gewoon een vrouw, toch? Ja, nou die heb ik nog steeds. Oh, die heb je nog steeds? Die heb ik nog steeds. Uit die tijd? Uit die tijd. Oh, oké. Okay. Ja. Heeft het toch wat opgeleverd? Absoluut. Ja? Ja. Wat was een leuke anekdote uit die tijd, Peer? Nou, misschien is het leukste wel... langzaam is het van country is een heel klein beetje popmuziek bijgekomen. Een heel klein beetje rock'n'roll, zeg maar. Om Gerry Hanegraaff om te turnen, dat viel nog niet zo mee. Toen heeft Willem een nummer geschreven, Hear Me. En dat hebben we opgenomen in Soundproof Studio in Blaricum. Met Dick Bakker. Ja, ja. En dat was echt iets waarvan ik denk, nou, dan weet ik nog precies hoe dat gaat. Maar hoe kwam je in contact met Dick Bakker? Want Dick Bakker is natuurlijk een vooraanstrevend figuur, muzikaal gezien. Nou, als je met Dick Bakker gaat werken, dan... Ja, dat kwam door onze manager, Herman van Dieu uit Zaltbommel. Die had veel contacten met het leger. En wij speelden overal ook op de legerbasis. Vliegkamp Valkenburg, Rotterdam, overal. En hij had weer contact met Will Luikinga, dat was toen een DJ bij Radio Veronica. En die deed samen met Dick Bakker hun producties maken, zeg maar. En dan huurden ze de studio af in Soundpush in Blaricum. En daar hebben wij toen die twee nummers opgenomen. En die zijn toen uitgebracht en die zijn veel gedraaid op Radio Veronica. Maar ja, de tijd was natuurlijk heel anders dan nu. Dus ja, ja, wel, die nummers heb jij toen geschreven? Heb ik geschreven, ja. En heeft nog een beetje een tipparade of een top 40 gehaald? Dat weet ik niet meer. Nou, toch wat interviews op de radio. Ja, ja, wel interviews. Ja, ik weet niet of top 40, dat dacht ik niet. Tipparade, denk ik, of zo. Ja, ja, oké. Okay. Ja. Peer, jij speelde vroeger in de Jet Set. Ja, samen ook weer met jou, Willem? Met Gerry Hanegraaff. Met Gerry Hanegraaff, ja. Dan zijn we weer naar Duitsland gegaan, dus zijn we weer nachtclubs gevonden en zo. Zeg maar. Dan is het echte werk, is echt begonnen. Ja, want je hebt ook als beroepsschoon gewerkt in die tijd. Ja. Kon je een beetje geld verdienen? Wat verdien je zo in de week? Ja. Veel. Waar we het over hebben, dat was in 1975, denk ik. Zo'n 300 gulden in de week hadden we toch zeker wel. 300 gulden in de week. Als je dat nu vertaalt in de dag van vandaag, dan... Dan moet je even een berekensleutel loslaten. Maar wel leuk uit die tijd, ja. Ja, absoluut. Maar ja. Ik heb wel een nieuwtje eigenlijk, want volgens mij weten jullie dat nog niet. Maar de Jumping Strings die gaan weer... starten met een reunie, weet je dat of niet? Oké, we hebben nog niks gehoord. Nee, dan ga ik jullie dan melden. Okay, in oktober gaan ze in de kentering in Rosmalen, waar ze ook ooit begonnen zijn. Okay. De eerste bezetting, vandaar u het niet weet. Ja, okay. Komen ze weer terug en gaan ze, net zoals die andere bandjes die de dag van vandaag weer bijna ieder weekend optreden, gaan de Jumping Strings dus weer starten met een opname in de kentering. Ja. Goed, Willem, want daar heb ik ook een beetje voor uitgenodigd. Hè. Je stuurde mij een mail. Mag ik in het Artiestencafé? Natuurlijk mag je in het Artiestencafé. Je bent de troubadour.
onder de naam Willem den Brabander. Klopt. Nou, klopt. Dan denk ik van, ja, den Brabander. Van waar die naam de Brabander? Nou, ik heb 10 jaar een restaurant gehad in Boksel. En daar had ik al de naam de Brabander genoemd. En daar stopte ik mee in 2007. En toen ging ik een beetje troubadouren. En ik heet Willem. Ik denk, maak er Willem den Brabander van. Dat klinkt wel goed voor een troubadour. Ja. Dus ja, vandaar. Okay. Je zingt niet alleen Nederlandstalig, maar ook Engelstalig. Je zit echt uit de countryhoek, hè? Ik ging Duits, Frans, Engels, Russisch. Russisch ook? Ja, welk nummer? Ja, Brozhi Medzhia. Oké. Nou, ik vind het wel leuk, want dat is toch wel een beetje waar je hart ligt. Willie Nelson. Ik vind het leuk als je een nummer van Willie Nelson gaan. Nou, samen eventjes met gitaar. Ja? Oké, dames en heren, even een applausje voor deze heren. Na een oud succes van Willie Nelson. Even tellen. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. If I made you feel world second best, girl, I'm sorry I was blind. But you were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. Little things I should have said and done, I just never took the time. But you were always on my mind. You were always on my mind. Tell me that your sweet love hasn't died. Give me one more chance to keep you satisfied. Keep you satisfied. Little things I should have said and done, I just never took the time. But you were always on my mind. You were always on my mind. But you were always on my mind. You were always on my mind. Ja, willen ze beter? We hebben ze gewoon niet beter hier in het café, het artiesten café bij Bastion TV. Geweldig, heren. Ja, die speel je regelmatig nog dit soort nummers? Ik speel wekelijks, ja. En waar doe je dat dan? Van Groningen tot Maastricht. Dus echt, je bent er echt nog steeds beroeps bezig dus? Ja, ik wel. Ja. Ja, semi-prof zeg maar. Maar is er nog wel geld in verdienen? Want met deze tijd van de recessie denk ik van ja, jawel, allemaal leuk en prachtig. Ik heb net worden er wel vrolijker van. Maar ik heb net een nieuwe DAF gekocht van de week. We hebben een nieuwe DAF? Automaat. Automaatje. Oké. Per, jij bent ook nog steeds bezig? Ja, maar hobbymatig. Hobbymatig? Ja, puur hobbymatig. Ja? In welke zin? We spelen nog met wat vrienden wat rock uit de jaren 60 en 70, zeg maar. Oké, dus de echte stevige rock. En wat moet ik dan denken, wat voor nummers? Deep Purple is hoog in het vaandel. Echt waar? Ja, oké. Absoluut. Dat is echt helemaal top. Noemen ze een nummer van Deep Purple dan? Mijn favoriet is Burn. En, oh, dat is wel heftig, hè? And You Fool No Dead. Dat is echt... Echt een stevige rock. Moet wel een stevige naam hebben dan. Wat, hoe heet de band? Harry Davidson Band. Ja, dat hoort er dan wel bij. Toch? Vooral met de nadruk op Harry, hè? Ja, precies. Oké. Goed. Zeg,
we praten even over Willem den Brabander, hè, Nederlandstalig. Denk je dan, ja, ik moet een hit scoren of verdien je gewoon je geld met het optreden? Ik wil al van 14 mei 1965 hebben een hit scoren. Dus we nooit ik van... blijf gewoon. Nou, een paar keer bijna. In 1981 heb ik in de tipparade gestaan. Had ik een soort Josh Baker-achtig nummer. Ja, vertel dat. Peacebird heette dat. Ja, van welke band? Onder welke band? De Dutch Band. De Dutch Band? Toen had ik de Dutch Band. En, dus je bent echt een prof. Ja, we zijn een beetje prof. Ik heb ook begrepen dat je een trio vormt, een pianist. En ja. Met Karin Meewoed van, ja, van Rio. Ik heb een trio met Karin, Karin van Meewoed, de donkere zangeres, zeg maar, en pianist. En ik treed ook met Karin alleen op, als duo. Ja? En dan zingen we ook die tweestemmige nummers en de hits van Meewoed. Dus Rio, dat zing je vlot even mee? Daar begeleid ik dan al. Doe even, we hebben niet ingestudeerd, even een stukje van Rio, hoe je dat dan brengt. Even kijken hoor. Rio de Janeiro, Rio, land of sun, samba and mine. Rio de Janeiro, Rio. Ja, en zo gaat het door. Ja, oké. Okay. Maar de zus heet geloof ik Else. Alice. Oké. Alice. En hebben jullie nog wel contact met elkaar? Nee, die zijn zwaar gebrouilleerd samen. Ah. Dat is een doodlopende weg. Die komt nooit meer goed. Ja. Tot slot, je hebt een nieuwe single uit. Toch wel een single. Misschien wordt het dan toch wel een hit. Nou, ik heb een liedje geschreven op de huidige crisis. Iedere dag sla je de krant open en dan is het 20 ontslagen, 200 ontslagen, 1000 ontslagen. En ik heb daar een liedje van gemaakt voor de gewone man, zeg maar. Hoe het daarmee afloopt in deze crisis. Deze tijd? Ja. Ja, oké. Okay. En dat nummer dat heet? Geen werk meer. Ik hoop wel dat je werk houdt. En jij ook weer natuurlijk. Wij houden altijd werk. Ja, ik ben klaar met werken. Klaar. En wat doe je nu in de vrije tijd? Een beetje spelen. Beetje Willem bij. Ja, ik heb een heel klein bedrijfje in websites bouwen. Maar dat is het eigenlijk. Nou, ook interessant, toch? Ja, precies. Ja. Dames en heren, mag ik u aankondigen Willem den Brabander dan met geen werk meer. Ben een gewone man, niets bijzonders, niets speciaals. Dacht nooit aan mezelf, blij met alles wat ik had. Alles voor mijn kinderen en mijn schat. Ik staakte nooit voor een hoger loon. Ik was zelden ziek. Mijn beste 20 jaar gaf ik de fabriek. Er komt een zware tijd, geen werk meer voor mij. Ik heb de brief gisteren gehad. En als de poort straks sluit, is het voor mij over en uit. Bedankt, maar geen werk meer voor mij. Geen werk meer voor mij. Met een hand en een knik, weet ik waar ik sta. Ik begrijp, het is beter dat ik ga. Mijn baas zegt dat het hem spijt, dat hij echt niet anders kon. De winst was dit jaar echt gedaald. Mijn trots wordt steeds minder en ik stel mijn grenzen bij. Morgen ga ik naar de voedselbank. Ik was steeds loyaal en dit krijg ik als dank. Geen werk meer voor mij. Geen werk meer voor mij. Leg me maar bij neer, ik ben een gewone man, zoals duizenden met mij in de rij. Ik heb tranen in mijn ogen, ik deed zo mijn best. Alleen God weet de toekomst die me rest. Ik zit aan de grond en mijn nachten duren lang. Die onzekere toekomst maakt me bang. Ik voel me beroofd van mijn waardigheid en trots, uitgekleed tot op het bot. Uitgekleed tot op het bot. Geen werk meer voor mij.
geen toekomst meer voor mij. Geen werk meer voor mij. Geen werk meer voor mij. Ben een gewone man, niets bijzonders, niets speciaals. Ja, geweldig, Willem van Zon. Ja. Waar kijk je nog naar uit, Willem, in deze muziekbusiness? Je zucht. Ahoy. Ahoy, oké. Okay. Ja, ja, ja. Vol. Vol. Hey, maar heb je, droom je wel eens weg? Ja, daarin. Iedere dag. Natuurlijk. Iedere dag? Ja, ik ben echt een dromer. Ja, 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 ja. Als je nu de mensen thuis een tip zou willen geven, ik vraag dat iedere keer aan de gasten hier aan tafel. Wie zijn voor jou de meest belovende artiesten van deze tijd die naar jouw idee het echt gaan maken? Ik weet het sinds vanavond, Les Purple. Oké. Ja, oké. Okay. Maar die waren natuurlijk in de vorige gasten in het Artiestencafé. Maar een andere band? Of heb je, wat is nou een band uit Bokstel? Of Heeswijk Dunter, heren? Ik vind Tim Knol, of weet je? Tim Knol, die vind ik wel goed. Die vind ik wel goed. Oh, die vind ik wel goed. Okay. En voor de rest, Warm. Bekijken. Nielsen. Is wel goed. Oké. Okay. Goed, tot slot. Gewoon lekker muzieknummer. Ik vind het wel lekker klinken. En daarna gaan we even lekker afscheid. Je mag zelf even invullen, want je hebt 5 nummers op je repertoire staan. Niet zo moeilijk om daar iets uit te pakken, volgens mij. Nee, oh nee. Ook nee. En welk zou dat dan willen worden, Willem? Ja, is leuk. Oké. Okay. Nummertje van de Beatles, waar de Beatles. We mee begonnen zijn. Oh ja, nou, we gaan even terug in de tijd. Dames en heren, hier zijn zij, de heren. Till There Was You. There were bells on a hill, but I never heard them ringing. No, I never heard them at all, till there was you. There were birds in the sky, but I never saw them winging. No, I never saw them at all, till there was you. Then there was music and wonderful roses, they tell me in sweet pregnant meadows of dawn and dew. There was love all around, but I never heard him singing. No, I never heard him at all, till there was you. Then there was music and wonderful roses, they tell me in sweet pregnant meadows of dawn and dew. There was love all around, but I never heard them singing. No, I never heard them at all, till there was you. No, I never heard them at all, till there was you. Ja, kijk eens aan. Heer, als mensen jullie willen bereiken, jij bijvoorbeeld, Willem, waar kunnen ze naartoe gaan? www.willemdenbrabander.nl. Oké. Okay. En Peer? Harry Davidson Band. Ja, natuurlijk, hè. Oké, okay. Dames en heren, we waren te gast hier in het Artiestencafé. Iedereen, bedankt voor het kijken naar dit programma. En we zijn er volgende week weer met een nieuwe aflevering. Heren, bedankt en succes. Graag gedaan, dank u wel. Graag gedaan. Graag gedaan.